Ja, Vader, we bidden om wijsheid en kracht, Heer. We bidden om genezing en bescherming voor alle mensen om ons heen, Heer. Voor de kinderen. Heer, voor de familie, voor mensen, vrienden en alles wat we lief hebben, Heer. We bidden om bescherming, dat deze virus ons voorbij mag gaan, Heer. Dat deze virus ons voorbij mag gaan in de machtige naam van Jezus, Heer. Dat we beschermd zijn, Heer, door deze virus die heerst over de hele wereld, Heer. Dat tussen nu en een korte tijd alles zal veranderen, Heer. Heer, het begin van die dorre geest die over ons heen komt. We bidden om bescherming, Heer. Vader, bescherm ons door uw genade, Heer. Wees ons nabij en dat wij niet worden getroffen door deze vreselijke virus, Heer. God, wees ons nabij. Heer Jezus, raakt ons aan. Reinigt ons, Heer. Reinigt ons, ook mijn kinderen. Ook mijn vrienden en alle mensen om me heen. Vader, reinigt ons. Ieder die ook meeluistert, Heere God, reinigt hen door de liefde van Jezus Christus. Net als de Heere Jezus de Melaatse aanraakte en de Heere Jezus was beschermd door uw Vader in de hemel. Zo zal ons niets overkomen zonder de wil van de Vader. Heer, bescherm ons, bidden om bescherming voor alle mensen die u aanvaarden als verlosser, Heer Jezus. Bescherm ons voor die grote kwaal die heerst over de wereld. Hou ons staande, Heer, Vader in de hemel. Geef ons kracht en moed. Reinigt ons, Heer Jezus, door het bloed van u. Help ons, Vader, we hebben uw hulp nodig. Heer, we hebben er een puinhoop van gemaakt. We hebben maar gedaan wat we dachten dat goed was, Heer. Maar uw oog kijkt anders dan wij. Vader, vergeef het ons in de naam van Jezus. Bescherm ons. Bescherm ons, Heer. En hou ons staande dat de geest van angst moet wijken. Dat de geest van eenzaamheid moet wijken. Dat de dorre geest moet wijken in de machtige naam van Jezus. Heere God, ontferm over ons allemaal. Wees bij ons, Heer. Geef het verkeerde, Heer. U kent ons. Maak ons rein om Jezus wil. Amen. Amen.